echt een geweldig weekend aan. De Admiraliteitsdagen zitten er weer op. De organisatie zucht positief weer om op het evenement. Heel veel mensen die echt helemaal vol, al aan. Ja, alleen nog maar enthousiast. We hadden alleen maar enthousiast verhaal. Iedereen is blij. En mooi waar hebben we gewoon, ja, het kon net beter. Na een feest moet er vanzelfs ek opgeroemd worden. Er binnen genoeg vrijwilligers om daarbij te helpen en dat is maar goed ook, want er moet nog genoeg barren. Alle hekken, eigenlijk alle losse dingen die priklachten en zo, alles met voort natuurlijk. En oprommen worden en we hebben rom naar we hebben het waaien en naar de bedrouwen. En ja, dat gaan we goed uit pakken. En dat doen we een hele leuke groep. Maar iedereen heeft natuurlijk al wel een paar flinke dagen gehad. Dus iedereen vindt wel op zijn achterpoorten, maar het komt goed al, ja. Het oproemien zal nog wel een paar dagen worden. Het hoofdpodium zelf, dat duurt nog even een paar dagen. Uiteraard, omdat het op het wetter staat. Dus dat kost even wat meer tijd. Er komt nog eventjes, we hebben pikkeren. De meeste mensen wel zien dat er een grote kraan van Frieswijk hier staat, een grote torenkraan. Nou, die komt dan nog komen. En op die punten dan blokkeren we nog eventjes de supermarkt. Maar dat zal deze week nog wezen en dan is alles weer voort. En volgend weekend verwacht ik wel weer dat alles aan kant is. Tijdens het oproemien werd er nog wel even nagenoten van het mooie feest. Ja, zeker weten. Wij juist doen, de meeste mensen kijken liedje eegjes. Omdat we juist doen, ik wil eventjes een borreltje met z'n allen en even genieten. En dat doen we nou, ik nog even mijn filmpjes, juist ook horen als we in brood zitten of bij de koffie. Oh, hij is dit wel schoen en de filmpjes van een luikers. Ja, we hebben zeker nog aan te nagenieten.